Hoi. Dit is nou de vrouw van. De vrouw van. Ja, dan ben ik een keer de vrouw van. Meestal is het de man van, maar nou is de vrouw van. Ja, hoi. Hoi. Wat is dat? Pizza! Pizza! Wow, pizza! Hey, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik zal zaken uit squallen heljen. Die moet van de middag naar de kapper. En juster wie Ildau bij Beppe Sjoukje en Opa Herman. En Opa Herman hier tijdens het keurjen Happy Stones vond. Check. Deze en die en die. Superleuk. En die leidt dus bij ons op een briefbus van de week. Dus die kan zaken nog even verstapje in de theatertuin. Dat is wel leuk, want dan komen ze van Uitburgum en dan lezen ze nou aan hier in de theatertuin. Dus ik ben heel benieuwd als de makkers van deze Happy Stones, nou ja, als die de vlog ik volg. Dus ga je hem deze Happy Stones maken, laat het me even weten, hè. Dan, nou ja, kijk dat even vermelden. Dat is altijd leuk. Van de morgen ben ik dwaande geweest met een nieuw script. Of eigenlijk een script van een besteedstuk. Even een beetje naar nou helje. Hoe en wat precies, dat houd ik nog even in het verschiet van je. Maar dus druk bij mijn toneelding dwaande. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Dus ja, beloof volgende dat we dat net missen willen. En ik wil je vragen om te abonneren. Want wij zoeken nog heel graag wat abonnees erbij gaan willen op YouTube. Dus als je nog net een YouTube account, maak je die dan even aan, een YouTube account. En druk dan even op abonneren bij de chatvlog. En dan blijf je altijd op de hoogte van de nieuwste vlogs. Dus dat zouden we echt super blij bij zijn. Dus abonneer je, abonneer je, abonneer je. Je kunt dus ook volgen op Facebook. Dus check even de chatvlog Facebookpagina. En daarop komen alle dagen de filmpjes die we daar uploaden. En dan kunnen we die action. Ik zal het is kwartier voor. Ja, ik heb nog goed wat was gedaan. Schoentjes aan en dan aan de zaak op helju. Stay tuned. Nou, ik ga wat onder het opruimen. Dus ik ga nou het wasrek hier staan. Want die stiert altijd op zaken in kamer, maar ik vond er altijd zo'n rommeltje. En dan, nou ja, die been maakt je dan ook wel wat troep met badgesgoten. Het gewoon zo'n mooi kamertje met zo'n rommel. Dus ik zei het elke, we zetten het gewoon al vast in de naaie bijkeuken. En dan mocht je hem echt, nou ja, weet ik veel, wild ontklussen gaan. Dan hel ik het rek wel even leeg of kunnen we dan altijd even verzetten. Maar dan heb je nou ook echt alles mooi beeldkwast, zeg maar. Dus dat is wel zo makkelijk. Dan... ja, en dan is de badkamer echt van zaken, de mooie badkamer. Ik zie hem even chillen, toch mooi rustig had het zal ik het. Ik heb een tjuster gehad in. Ja, dat is nog wel. Maar check. Nou, dit eigenlijk al een stuk rester. Ik kan hier zien eigen kledingrekje staan. Nou, een stuk beter nou. Helemaal top. Ik ben er blij mee. Ik ga de was doen. Kleine wasjes, grote wasjes. Lekker in de wasmachine. Wasjes, grote wasjes, lekker in de wasmachine. Ik ben wel blij met een wasmachine. Vroeger dienen ze alles bij de hand. Maar je hebt er net aan denken, hoor. Zet hem op, joh. Zet hem op. Kist het. Jouke maakt ik naar jou, naar een klant. En ik maak dus mijn zaken naar de kapper naar jou. Dus we zijn een keer misschien wel mijl qua. Dus dat is wel een goed idee. Zal ik Ilda nog wel even voeden en dan kan Beppe Klaasje, kan ze dan bij Beppe Klaasje blijven. Dan kunnen we mooi misschien draaien in de bus. Gezellig. En zal ik hem dan wat grappig zien, want Boeken houdt echt van tuinieren, hè? Dat gaan we vorige keer wel zien. Nou, let op. Ik moest gelukkig nog om naar je plantjes, maar check. Ah, wat leef Boeken. Hoi Boeken, Mike die wat vreetje. Hast du toevallig de bloempot omsmieten? Ik weet net, ik dacht misschien dat je dat die. Of wist er niks meer van, hé? Wist er niks meer van, hé? Heel hij samen hoe de kop, hé? Ken je nou? Ga zitten. Hast du dat die? Nee? Nou, wat bijzonder. Waar zou dat dan die, hè? Is je wat schuldbewust, dus ik weet net. High five. High five. Yes. De boef. Hallo. Wie? Ga mij? Ja. En
Want was dat? Bij de kapper. Dit eraan, hè? Ja. Is zo'n aardig stukje eraan van, hè? Ja. Ja, dat het wel lekker kwad is. Ja. Lekker kwartheid. Nee. Hij had nog een beetje bij. Heel iets beetje hier. Wat doet hij nog hier? Nee, niks. Ja, ik groei nog wat. Alleen net overal. Net overal mee. Much later. Zaak is bij de kapperlitsje zakje komt. Oh, wow. En een stukje eraan, dat het net meer in de eigen komt. En ik denk, ook de top in. Kim in hier, ik wil even in de krul gaan zaken. Ja. Wie er toch? Dus ben we helemaal mooi, jong. Ja. Kunnen we er een beetje aan. Dan nog even een heidcyclusje daar. Je maakt er al je ding van metaal en zo. Oh, dat is nou heel knullig, maar hij maakt die hele mooie ding. Dus hopelijk dat het aan zijn iepen kan. Het is nou natuurlijk al je stil, dus dat is wel mooi wezen. Nou, bij mij even een bindje, dus ik neem je mee mij. Dat is wel leuk. baby die ik weer ben. Ah, goeie. Hier, wat? Hoi. Dit is nou de vrouw van? De vrouw van. Ja, zullen ben ik een keer de vrouw van. Meestal is de man van, maar nou is de vrouw van. Ja, hoi. Hoi. Dit zal de wc-hoekje bewijzen. Ja. Keuken. Ja, mooi. Hoi. Ja, ik denk van, ik ben je toch. Dan neem ik hem even mee. Wat wordt het mooi, hoor. Gaaf, hè? Te gek, man. Ben je al boven geweest? Nee, hè? Wauw. Die verdien ik nog niet. Nee. Maar, Maar die plafond al. maar waar even zien. Je moet eigenlijk toch even de trap op. Dit is de trap. Ja, nog wel. Ja, nou, ja. Ik wil nog filmen, hoor. In het geval... Oh, nee, mooi daar. Ah, leuk. Nou, we zullen aan een bootje zaken. Ja? Je kan ook omlopen, hoor. Oké. Nou, dat is beter. Bij de hotel. Ik weet alleen niet of je op is. Nou, dat is een zusje. Zullen we daarheen, dat is wat makkelijk. Ik geloof dat ze hier binnen. Ben maar verloren. Oh, weer maar dik kant op. Oh, dit is de keuken. Ja. Zie, hier is het skiermeidje, zo. Daar zit een put. Hier, een put. Hoi Bas. Zie je wel mama alweer? Ja. Kijk. Een mooie vlier. Jeetje, dit vind ik een mooie kleur, ja. Dit hier op... mooie kleur. Oh, wauw, mijn zus zag ook een mooie tegeltjes. Wow. Die ben mooi. Ja, en heel veel mannenwc's. Heel volle mannen. Kist u daar wel bij? Kom dus bij staan. Past dat wel bij die? Ja, dan was op een knel op een chin staan. Gelukt net. Maar steeds nog een beetje groeien, hé. Met Heidi. Tik hier. Heidi. Van die verspul. Heid? Nou, hier net, denk ik. Nee. Oh, Germ wel. Jenna? Zijden over, maar net. Zij nog daar even de net in? Nee, die ben bezet. Zitten daar al meesken. Ja, daar sliep ik gewoon. Die zien we ook sleutel te doen. In een hotel kun je er ook kleren. Ja, de hotelgedeelte is al klein. Als je dat maar hield ik wel. Ja. Maar een restaurant maar nog net. Maar het hotel gelukkig wel. Hè? Als je handjes even onder het ding. Dat is een mooie, hè? Het is automatisch. Is het Mooie dwarkjes. hoe let is het? Ik denk net dat hij het had. Dat is een coole klok, Sjakie. Ja. Oh, dat vind je wel mooi, ja. Ja. Ja, dat doe ik deze maar even niet. Welke camera is dit? Nou, dit is de hal. Dit zit volgens mij in de meterkast in. Ja. Wat is size? Dit is nog waar de schroeven voor zitten. Oh, wat mooi. Dit is het plafond, ja, zijn allemaal restaureren. Oh ja, die ga ik wel foto's van zo op Insta. Oh, je nice. En niet nice op om. Kijk, wie ik op Omroep Friesland, toch? Wauw. Mooi bad. Omheen. Ga je maar. Shit. Zo, dit is die opgevoerd. Die had ik allemaal maar gezegd.
Dat had hij het al in, maar al dat ijzer. Al het stiel. Alles hier zo wat er maar is. Ja, alles in wat die zit, dat gaat hier. Cool man. Wat constructie hè? Ja. Midden in de oud. Nog even verder zien zaken? Ja, ik meer een hotel. Ik wil hotelkleding. Ja, dat snap ik wel. Ik wil hotelkleding. Ja, maar hierheen. Wil we nog niet in hegen? Zullen we gewoon hier beginnen? Nee, maar ja. Maar wie was het net alweer? Nee, hier is ik nog. We gaan nou in het draaien, het is wel aardig dat van ons. Oh, dat is wel leuk, een beetje een gruttekje. Wat is dat? Weet ik niet. Oh, die door. Dat was geen met boete. Ik denk, we krijgen alarm door. Nou, zit dit is wel. Oh, wauw. Zit dit ben je? Zo? Dit is leuk zo. En een bankje. Wat televisie. En dan krijg je boetjes en zo sta je door. Ja. Ja, juist echt. Ja. Wow. Zal ik het jullie volgen? Ja, alles in een harde stijl en we hadden die oude knappen met ze. Oh ja. Als je dan hier naar een eigen badje hebt. En groetje. Ach, wat mooi hoor. Zullen we nou naar Mooi hard meubeltje. Zullen we nou naar het zien? Jezus. Leuk. Je koffie en tekens zetten zaken. Ja. Kastje. Hallo. Televisiepakje. Mooi man. Daar zullen we nog een. Nou, nog eentje. Die dat is. Goed, maar goed onlutsen dus. Dat is China. Nou, kom maar boven. China. Voilà. Maar daar zit zij, ze ziet hem wel niet. Die knipt er. Ja. Ja. Oeh, het is lekker. Oh, leuk. Echt zo'n... Ja. We weer oorswerken. Leuk. Ja. Ik zeg nou iets Chineesje. Nee, dit is de laatste, staat over. Zit er ook een badkamer hier in zaken? Ja, hier zit ik een badkamer. Die is wel iets. Mooi. Een mooi badkamer. Het is mooi zitten daar. Vuurtje. Wat leuk joh. Heel netjes. Leuk met die balken in het zicht hè? Alleen in de bruidssuite is een bad. En die zit op een verheging. Oeh, leuk. En dan kist boeten hoe de merken zien. Ach, wat grappig. Ja. Ik ken nog net, schat. Hij is bezet. Die is bezet. Welke is dat Kijk dan? maar het kaartje eronder. Zit op stilte graag. Maar bezet. Bezet. Nou, vind je het wel leuk hè? Ja. Dus je doet maar even een thumbnailtje. Tonke. Ja. Maar zelf Ik vind de kleurstelling super mooi. Ja, mooi hè? vier trappen. Dit is de trap. Dit is een hele workout joh. Krijg er weer van sporten zaken. Zoveel trappen maar op en deel. We hebben nog toen mijn bouwtje, toen hebben we op die trap. Ja, moest mijn Mac heel het trappen en zo. Doe dat ook nou hè? Nee, dat ook nou net. Nou, dit is een orentrap, deze trap ging het zo goed. Ik ga naar huis, joh. Heel oud daar. We gaan in de auto. Ik wil nog een donutje. Nog een donut. Wat denk ik? Sorry, had ik gezegd? Ja, maar wacht. Even wachten. Pizza, pizza. Wow. Hoeveel pizza eten? Oh nee, dat is een veske van vroeger. Dat veske kist zeker net. Nee. Oepsie. Nee, we krijgen geen pizza. Jammer joh. De veske, wist u die goed? Ja la la la. Ja la la la. Ja la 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 la. Even wachten nog. Nog even wachten. Nog even wachten. Pizza! Pizza! Wow, pizza! Mooi? Ja. Hey, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. En zet blauw toen kom heen. En via het net de chill op te downloaden. Van de tablet afstaan voor. Doei!